Nou, ik weet dat het erbij hoort, maar ik heb het wel echt heel erg koud. Ik ook. KLM 9er Victor, good morning, Snowdesk. Ja, ik durf het bijna niet te vragen, maar zou ik misschien met zo'n Savero mee mogen rijden? Ik sta hier op het platform, het is heel erg koud. Het heeft gisteravond enorm gevroren. En dan komt bij KLM een heel bijzonder team in actie, namelijk de De-Icers. Ik sta hier met Paco en jij gaat mij wat meer vertellen over het de-icing proces. Hoe zit dat in elkaar? Wat is het? Nou, de-icing, ja, dat woord zegt het al. Het is het ijs wat op de kisten zit als het koud is en het behoorlijk vriest zoals vandaag. Ja, letterlijk van de vleugels afhalen. En waarom? Een vleugel die moet zo glad mogelijk zijn, omdat die berekend is met een bepaalde snelheid dat die ook een bepaalde lift genereert, waardoor het vliegtuig eigenlijk omhoog kan en kan vliegen. Ja. En hoe meer dat oppervlak verstoord is, en dat kan wel zijn door de kleinste aanslag van ijs, heeft hij eigenlijk veel meer power nodig om überhaupt lift te krijgen en ook in de lucht te blijven hangen. Nou, in het ergste geval krijgt hij die power helemaal niet, dan kan hij niet omhoog. Dus dat is de reden waarom wij eigenlijk het ijs eraf halen. Dat gebeurt hier, achter ons. En zo'n dag als vandaag hebben wij alle plekken open, want we hebben 4 plaatsen waar we dat doen. 4 spots zoals we dat noemen. Nou, en zoals je ziet komt er een kist ook aan. Nou, dat doen we door middel van voertuigen die je ook achter ons ziet. Die noemen we zowel de Savero's. Dat is een voertuig die gemaakt is om het ijs eraf te spuiten. Nou, die wordt bemand door een operator, zoals we noemen. Ik weet niet of je ons nog kan horen, maar even een brief intermission voor het vliegtuig. Nou, dan zie je allerlei voertuigen om het vliegtuig staan. We hebben 4 van dit soort voertuigen per spot, per machine, per vliegtuig. En die spuiten dan eigenlijk 2 voor, 2 achter, van voor naar achter de vleugels schoon. Zitten er dan ook al passagiers aan boord? Ja, er zitten passagiers aan boord. Wij zijn de laatste schakel eigenlijk in dit hele proces. Dat wil dus zeggen, als wij niet spuiten, kan een kist niet omhoog, gaat de passagier niet naar zijn bestemming. Dus het is een belangrijke functie. Maar we doen dat met vrijwilligers, omdat we eigenlijk dit proces maar een x-aantal dagen in onze warme winters draaien. Ja. Dus we halen de mensen van allerlei functies binnen heel KLM, werven we als vrijwilliger. En komen dan op oproepbasis bij ons de-icen. Nou, ik weet dat het erbij hoort, maar ik heb het wel echt heel erg koud. Ik ook. Denk je dat we ergens binnen kunnen beginnen? Nou ja, het lijkt me een goed idee dat we naar de toren gaan. Dat rood-wit gebouw. Laten we dat doen. Nou, hier zijn we binnen in de Ice Tower. Hier gebeurt de hele regie, om maar zo te zeggen. Dus de kisten die binnenkomen om gede-iced te worden, wordt hier geregeld. En degene die daar heel veel verstand van heeft, is Jetvaart. Die gaat jullie daar zo wat over vertellen, denk ik. Dan ga ik hem wat vragen stellen. Goed zo. Heel erg bedankt. Ja, geen dank. Wat gebeurt hier precies? Nou, in de Ice Tower daar gebeurt eigenlijk het uiteindelijke inplannen van een de-icing taak. En ook gedeeltelijk het uitvoeren van een de-icing taak. Wat betreft het aansturen door degene die de leiding over hebben. Hier op de Snowdesk waar jullie nu staan, daar komt de boodschap binnen. We hebben contact met de vliegers die een melding doen, hetzij vocaal over de radio. Morning, KLM 9er Victor. KLM 9er Victor, good morning, Snowdesk. Yeah, good morning. Hi, we noticed the ice on our wings and the elevator. Request the icing. Hetzij over een printertje. Dat doen ze dan via een computer die ze in een cockpit hebben waar ze een bericht sturen voor de-icing request. Ja, en verder wordt zo'n de-icing taak uiteindelijk dus leidt tot een moment waarop het vliegtuig mag taxiën. Ja? En dan komt hij uiteindelijk hier op het Juliet-platform aan, waar onze PET-controller het vliegtuig een positie indeelt. En op een van die 4 posities wordt hij dus gede-iced. We hebben er dus 4, Papa 10, 12, 14 en 16. En op ieder van die posities zit een iceman die een de-icing team aanstuurt. En zo'n de-icing team hoort dan van de PET-controller welk toestel ze op dat moment moeten de-icen. En die rijdt vervolgens op en die krijgt hier een de-icing treatment. En hoe lang duurt het meestal, zo'n de-icing? Nou, afhankelijk van wat voor situatie we zitten, zoals nu is het gewoon in 1 stap vanwege gewoon een droge vorst. Van 7, 8 minuten. Een grote vliegtuig 11, 12. Oké. Is het echt sneeuwomstandigheden kan dat oplopen tot 20 minuten. Oh, wauw. Ja.
En dan hebben we ook nog situaties waarbij een nacht een vliegtuig gestaan zou kunnen hebben met sneeuw, helemaal ondergesneeuwd. Ja, dan zijn we wel eens 3 kwartier bezig met één vliegtuig sneeuw en ijs vrij te maken. Ja. Heeft elke luchtvaartmaatschappij een eigen de-icing team? Nee, strikt genomen is dat eigenlijk voor over de wereld best wel een uitzondering. Hier op Schiphol heeft de luchthaven het eigenlijk overgelaten aan de maatschappijen. Dus KLM is wel de grootste afhandelaarsmaatschappij. Ja. Dus de eisen ook niet alleen maar KLM-toestellen, maar ook heel veel andere maatschappijen die bij ons een abonnement hebben, zeg maar. Nou heb ik gehoord dat iedereen die in het de-icing team een vrijwilliger is. Wat betekent dat je waarschijnlijk ook een andere functie binnen KLM hebt. Wat is dat? Ja, veel van ons hebben een andere functie binnen de KLM. De de-icing afdeling heeft wel een kleine kerngroep. Die zijn wel de hele winter met de-icing bezig, maar er moeten ook gedurende de zomer nog mensen opgeleid worden. Ja. Maar ik denk 90% zijn wel vrijwilligers. En ik zelf werk op het centrum als duty turnaround manager. En dat is mijn zomerbaan, zeg maar. In de winter ben ik de-icing coördinator. En wat vind je er zo leuk aan het de-icing? De afwisseling en de dynamiek. Ja. Ja, en de saamhorigheid binnen een relatief kleine groep is hartstikke leuk. Ja, ik durf het bijna niet te vragen, maar zou ik misschien met zo'n Savero mee mogen rijden? Met zo'n Savero meerijden? Nou, moet het te regelen zijn. Ga ik voor je regelen. Leuk! Nee, jij bent dus Savero operator. Ja, dat ben ik vandaag. Ik werk bij Netwerk op het hoofdkantoor. Ja. En dat is echt mijn dagelijks werk. En ik loop als vrijwilliger mee in de winteroperatie. En dan ben ik meestal 1 door de weekse dag ingeroosterd. En 1 dag in het weekend. Nou, nu is het natuurlijk winters weer. Dus nu hebben ze me iedere keer opgeroepen. En hoe gaat dat in zijn werk? Wat zijn de verschillende elementen? Met wie krijg je allemaal te maken? Ja, nou ja, we noemen het de-icing. En eigenlijk bestaat uit 2 elementen. De-icing en anti-icing. Ja. En anti-icing, dat heeft hij nodig eigenlijk om beschermd te zijn voordat hij opstijgt. Ja. Maar omdat er natuurlijk ook ijs al op zit, dat moet er eerst af en dat is de-icing. Hoe lang is zo'n vliegtuig dan, laten we zeggen, ice-free? Nee, met dit heldere weer is dat wel ruim. Hebben ze zeker 3 kwartier. Maar bijvoorbeeld als het sneeuwt, dan moeten we echt met een andere vloeistof beschermen. Anders dan we vandaag mee spuiten. Ja. Die is wat dikker, die kleeft wat meer aan de vleugel. Maar dan hebben ze toch maar een minuut of 10 nadat wij de-iced hebben om in de lucht te komen. En ja, ze moeten vaak nog taxiën naar een andere startbaan, bijvoorbeeld de polderbaan. Ja. Kan onderweg nog wat opstopping zijn. Zullen we dan meteen maar door? Laat maar doen. Ja? Je hebt toch geen hoogtevrees, hoop ik, hè? Hij gaat naar ooghoogte 15 meter, kom je te hangen. Oké, dat is niet heel fijn om van tevoren te weten, maar dan ben je uit. Oké. Komt goed. Cool, let's go! Nou, laten we gaan. Alles ingesteld op goede vloeistofmix. De temperatuur is hoog genoeg. En hoe lang doe je dit, die ijs al? Ja, ik doe het al bijna 20 jaar. Oh, wauw. Ja. Maar als vrijwilliger, hè? Nou, dan heb je je dus aangemeld als vrijwilliger. Ik neem aan dat je niet meteen in zo'n Savero mag. Nee. Wat voor trainings komt daarvoor? Dus, dan kregen we eerst een testdag en dan gaan ze kijken of je er wel gevoel voor hebt, of je geen hoogtevrees hebt. Je moet manoeuvreren. Wat voor mij apart is dat je met de cabine voor je 4 wielen zit. En in een auto zit je tussen je wielen. Ja. Dus dat is met sturen heel anders. Die jongens hier met groot rijbewijs, die vinden dat normaal zaak van de wereld. Maar dat was voor mij het begin even wennen. Maar ik kwam overal doorheen en dan gaan ze je ook leren te de-icen. En je hebt 2 joysticks, je hebt een stuur. Ja. Dus ik denk vooral mensen die goed in gamen zijn. Ik ben geen gamer. Maar mensen die goed in gamen zijn, die moeten volgens mij, die hebben een oog-handcoördinatie denk ik, die heel goed is. En ja, denk je dan het heel snel zou kunnen leren. Ja. Wat vind jij het leukste aan de-icen? Wat ik altijd heel fijn vind hier, dat geeft mij energie, is dat je komt hier in een omgeving met mensen uit alle kanten van het bedrijf. Van piloten tot mensen bij E&M. Nou, ik werk aan het hoofdkantoor, mensen van Crown Services, catering, overal vandaan eigenlijk. Je hoort eigenlijk wat er in het bedrijf leeft bij afdelingen, wat er speelt. En je komt heel dicht natuurlijk bij een vliegtuig die daar met draaiende motoren binnen taxiet. En je hangt zo wat 2 meter boven die motor. En dat is wel heel spannend. Nou, heel erg bedankt. Vond je dit nou ook een coole video? Geef hem dan even een like. En laat weten waar we volgende keer heen moeten. Doei!
Bye!